Goedendag, het zijn mooie zonnige dagen over het algemeen. Met koude nachten. Dat levert wel wat ijs op af en toe, zoals op deze plassen in Zwolle. Maar verder toch ook vaak het lentegevoel, zoals hier de hommel die op een bloesem zit van een boom. Hier en daar is die bloesem al te spotten. En dan krijg je toch echt wel dat lentegevoel. Veel zon was er vandaag. Maar in het noorden van het land een beetje valse start. Door laaghangende bewolking. En dat duurde eventjes voordat dat oploste. En dat had tot gevolg dat in het noorden men wel met een achterstand begon. qua temperaturen. dat was mooi te zien. Zo eventjes voor ene daar. 4 tot 5 graden in het noorden. Terwijl het in het zuiden al zo'n 9 tot 10 graden was. Waar heel de ochtend de zon al scheen. Overigens is in het noorden de temperatuur nog wel wat bijgetrokken. En het weekeinde, nou een beetje twee gezichten. Zaterdag, dat wordt een mooie dag met veel zon. In de middag een paar kleine stapelwolkjes. Maar zondag, dan schuift er wel wat meer bewolking over het land. Het blijft wel overal droog, maar de zon heeft het dan echt wat moeilijker. En de temperatuur komt dan ook minder hoog uit. Het wordt eigenlijk wel een kille dag, die zondag. En komende nacht gaat het weer vriezen in vrijwel heel het land. Temperaturen onder nul. Zo min 1, min 2. In het noorden en oosten misschien nog wel wat kouder. Min 2 tot min 4. Als dan morgenochtend de zon opkomt, gaat de temperatuur weer snel omhoog. En smiddags wordt het dan 7 of 8 graden. In het zuiden, misschien wel 9 graden bij matige oostenwind. Die wind die maakt het wel koud. Uit de wind is het toch wel prima toeven. Zondag dan komen we uit de nacht met weer. En overdag is er dan meer bewolking aanwezig. En met een matige noordoostenwind wordt het 6 graden. Ook maandag zien we wel wat meer wolkenvelden, wordt het 8 graden. Daarna weer volop zon en temperaturen nog steeds rond die 8 en 9 graden en in de nacht de vorst. Maar wat verder opvalt, al die dagen die verlopen droog. Fijn weekend.